Ik groeide op in 'n tradisioneel gesin met 'n vader, 'n moeder en 'n jongere zus. We waren altyd 'n Bybel in huis en die eerste paar jaar van my jeug gingen wij bijna elke Sondag naar de kerk. Mijn moeder was van allemaal het meest gelowig. Ik was nog jong, ongeveer 10 jaar oud, toen we stopten met naar de kerk gaan. Daar hield mijn geloof een beetje op, tot recent. Een leven zonder God was heel normaal voor mij. Zo normaal soos het kan zijn om stierloos door die woestijn te dwalen. Dat was wat ik kende en niet beter kende. Ik had niet het gevoel dat ik tegen God was, maar ik was ook niet met hem. Als kind werd me geleerd respect te tonen voor Jezus en iedereen die over Jezus sprak, omdat hij zo'n groot en almachtige persoon was. Toen we stopten met naar de kerk gaan, zei mijn moeder: zolang je daden daarvan getuigen, komt het wel goed. Maar wat betekent dat voor een jonge André? Niet super veel. Ik zou zeggen dat het kruis door de jaren verschillende betekenissen voor mij heeft gehad. Als kind niet veel. Ik wist dat het de plek was waar Jezus stierf voor onze zonde. Als tiener was het meer een plek waar Jezus zichzelf opofferde voor jouw zonde. Als jongvolwassene was het iets moois in huis. Iets om indruk te maken op anderen. Maar super griezelig als je het lichte uitdeed. Maar vandaag realiseer ik me dat het kruis een symbool is met een diepere betekenis. Jezus stierf van dat kruis. Niet alleen voor jou of jullie allemaal, maar voor mij. Hij houdt van mij ook. Ik ben ook zijn kind. Dan heb ik een Bijbelvers. Lucas 15. Als iemand van u 100 schapen heeft, waarvan er 1 verloren is geraakt, laat hij dan niet de 99 andere in de woestijn achter, om naar het verdwaalde dier op zoek te gaan, tot hij het gevonden heeft. En als hij het gevonden heeft, legt hij het vol vreugde op zijn schouders en gaat hij naar huis. Daar roept hij zijn vrienden en buren en zegt tegen hen: deel in mijn vreugde, want ik heb het schaap gevonden dat verdwaald was.